In de nationale competitie wordt net in fjouwer, maar in 3 categorieën lept. Op de liedste batten springen de vrouwen. Op de middelste batten komen de maalje boppen de 18 jaar. En op de vierste batten strijden de maalje onder 18 jaar. Per wedstrijd worden punten verzinnen. En het totaaltal punten over fjouwer wedstrijden smiet dan een winnaar op. Dit binnenvoorten van Dimfie van Rooyen. Zij stiert bovenaan bij de vrouwen, maar had scoorde enkelban en kan dus de titel verjitten. Wendy Helmes is de nieuwe leidster bij de vrouwen en had 1 punt voorsprong op Van der Wal. En Helmes iepend sterk. Ze komt daar 15,46 meter. En daarmee had ze goede papieren voor die eerste nationale titel. Helianne van der Wal uit Noordburgum, die maakt hier in Linschoten verder springen als Wendy Helmes, maar daar slaagt ze net in. 14,38 bestuurt het tweede plak in de eindstand. En dan de vierste batter, daar liepen de maalje rond 18 jaar. Dit is Bobby Zwaagman van Driels. En hij liept als jongen tussen de junioren en had zijn beste sprong eer. Met een prachtige uitsprong komt hij op 18,96 meter. Vlak onder het Nederlands juniorenrecord. En dat is de 4e afstand van de jongen in Linschoten. Maar in het klassement over fjouwerwedstrijden is junior Erwin Timmerarens correct sterker. Zijn 18,6 meter is in deze wedstrijd goed voor de tweede plak, maar ook voor de eindoorwinning. Zwaagman die wordt kreeg tweede. De strijd tussen de toppers is een tweestrijd tussen Jacco de Groot en Bart Helmholt. Helmholt had over 3 wedstrijden een voorsprong van 4 punten op de Groot. Tweede sprong van Helmholt. En die gaat volslijnde mist in. Een totale misgreep en een nuivere wiedsprong. De tweede sprong was de stok, wat betekent we weer omhellen. En ik ga juist de stok heel veel uit de hand om dan mijn volledige aanloopsnelheid te kunnen broeken. Ja, en op het moment dat hij zo snel dichterbij komt, dan kan ik hem net pakken. En dan zit ik er voorbij. Ja, dus kijk ik bij de stokdel naar beneden. Dus wat brandplakjes hier en daar en wat schaafplakjes, maar het is net door. De wedstrijdleiding bepaalt dan dat Helmholt oerspringen mee. En dat gaat aardig beter. Netjes stenen bleren in de handen. Klimt hij de stok zo goed als uit en zet de eerste afstanddel op dat stuit 20,76. En Jacco de Groot, als hij winnen wil, moet hij daar hinnen en mij Bart Helmholt net tweede worden. Dat zal net slagje. Jacco de Groot wordt tweede en de nieuwe competitie liep het een succes. We hadden 2 eigen competities en daarboven hing het een overkoepelende competitie. En van daaruit wordt een winnaar lutsen. En dan ben je echt daadwerkelijk de beste springer op klassementbasis van Nederland. Je ziet gewoon dat je vaker met elkaar springt. Dat drukt het niveau omhoog. Het was vandaag ook eigenlijk maar wachten van wie gaat er een nieuw record springen. Ja, het is natuurlijk ook mooi weer, een leuke plek, goede accommodatie. Maar ja, ook omdat je met elkaar bent. Want als je alleen als Holland of alleen als Friesland hier bent, dan is het toch wel wat moeilijker. Het is voor het eerst en als het aan gaat leven, dan komt dat echt wel. En dan wordt het denk ik, als het goed is, de mooiste competitie van Nederland.